Deze zaak speelt zich af op de vroege ochtend van dinsdag 7 mei en begint met een diefstal van een auto hier aan de Roerdomp in Etten-Leur. Tegen 3:30 die ochtend wordt een witte Kia Sportage gestolen. En die auto is niet lang weg, want ongeveer een uur later duikt die alweer op. En wel zo'n 10 kilometer verderop, hier in de Dorpstraat in Sint-Willibrord. De daders rammen met die Kia de pui van café De Toffe Peer en steken daarna de boel in brand. Een drama is het gevolg. De volgende ochtend is er weinig meer over van de auto en het café. Alles ligt in puin. Het hele pand is verwoest. Waarom nou zo'n gerichte actie op, nou net, dit café? Wij willen heel graag spreken met mensen die ons meer kunnen vertellen over het waarom in deze zaak. Dus meer over het motief. Nou, voor de brand hebben de daders nog rondgereden in die Kia in Sint-Willibrord. En na de brand zijn ze lopend gevlucht in de richting van de Sportparkstraat. En wij zijn heel benieuwd naar mensen die ze daarna nog gezien hebben. Ook zoekt de politie hele specifieke getuigen. Bijvoorbeeld de inzittende van een kleine lichtkleurige bestelwagen. Die reed kort voor de brand door de Dorpstraat. Maar ook de inzittende van deze auto. Een groot model bestelbus met een logo aan de zijkant. Die reed voor de brand via de Dorpstraat richting de A58. Ze moeten haast wel iets hebben gezien. Niet weten dat dit hiermee te maken kon hebben. Weet u wie dit kunnen zijn? Bel dan nu meteen. Een paar dagen eerder werd ook al geprobeerd om het café in brand te steken. En dat is op zijn zachtst gezegd opmerkelijk. En die poging staat op bewakingsbeelden. Dit gebeurde op vrijdag 3 mei, een paar dagen eerder. Om 3:50 ochtends komen twee personen de straat inlopen. De een met twee jerrycans, de ander heeft iets van een deurram bij zich. Het ziet er allemaal wat stuntelig uit. Ze krijgen de deur niet open. En ook het raam blijft heel. Ze houden het voor gezien en verdwijnen. Nou, kijk nog even goed naar die deurram die ze gebruiken. Het zou een zelf in elkaar gezet ding kunnen zijn. Wie zegt dit iets? Ook hier zijn getuigen weer heel belangrijk voor ons. Want vlak na die poging, op die vroege vrijdagochtend van 3 mei, reed hier over de Dorpstraat vanuit de richting van de A58 een auto. En dat kan een belangrijke getuige voor ons zijn. En we willen dan ook heel graag met die persoon spreken. Heeft u informatie over de brandstichting op dinsdag 7 mei? Kunt u meer zeggen over het motief? Rook iemand in uw omgeving naar brandlucht? Het kan ook zijn dat iemand brandwonden heeft gehad. Als u een vermoeden heeft, reageer dan nu via de gratis tiplijn op 0800 60 70. Anoniem via M op 0800 7000. En u kunt in deze zaak ook vertrouwelijk praten met iemand van de criminele inlichtingeneenheid via het nummer 079 345 8999.